Ewigkeit und Sieg verloren worden ist das Land hier verloren. Für das ich ein neue Glieder ist das Land hier an den Tegel mit dem neuen Jahr. Hey, Jahr, hey, Jahr, hey, Entverkinder euch mein Tasche, Fußbrüder, Fuß am Rasche, geht bei einem Traktor wie mal. Die Mama leile bei der Mutilke, beile bei der Schmutilke, ich schaue ja, ja, ja. Hey, ja, hey, ja, koje, hey, ja, hey, ja, koje, hey, ja, koje, ja, ja, ja. Mit den Leuch mit Bandeln können zwei kein Arbeitsmann. Das können sagen nur die Schulden, jeden schmeißt sie euch im Baudi. Und der Kuck auf Jan, Jan, Jan. Hey, Jan, hey, Jan, Koye, hey, Jan, Billy, hey, Jan, Koye, hey, Jan, Koye, Jan, Jan, Jan. Hey, Jan, hey, Jan, Koye, hey, Jan, Billy, hey, Jan, Koye, hey, Jan, Koye, Jan, Jan, Jan. Hey, Jan, hey, Jan, Koye, hey, Jan, Billy, hey, Jan, Koye, hey, Jan, Koye, Jan, Jan, Jan. Ah!
dansen, maar je kunt er ook lekker een beetje op afkoelen. Ja, er zijn zo van die momenten dat je ook als muzikant denkt van wat gaat er nu gebeuren? Niks. Heel vaak denk ik dan van, hey, ze verwachten iets van me. Wat zou dat zijn? En dan komen er straks na een poosje van die betekenisvolle blikken mijn kant uit. Die bedoelde ik. En dan denk ik van, oh, dat zal wel betekenen dat ik iets had moeten doen. Maar wat ook alweer. Nou, dan heb ik gelukkig altijd die klarinet bij de hand. En ik denk van, nou, het staat in D klein. Dus dat moet wel een hoop op te verzinnen zijn. En dan kan dus al maar dit gebeuren. Thank you.
gaan met een Araber dans, totdat we... En dan werken we langzaam naar de afsluiting toe met een heel traditioneel lied. En het kan best zijn dat we besluiten dat we er tussendoor toch nog wat andere dingen doen, want we hebben helemaal geen fixed programma. Maar ik dacht van, nou, we gaan de Araber dans doen. Dat is een dans die in New York heel bekend werd gemaakt door Lafcadet Brandwein, een Joodse klarinetist, rond 1920-1930. Het is afgeleid van een Arabische dans in gelukkiger tijden, toen Arabieren en Joden nog gewoon lekker samen muziek maakten. En dat is toch ook eigenlijk wel fijn om terug te denken dat dat ook mogelijk zou zijn. Het begint met een Arabisch liedje genaamd Lemni Iraqi, over een edelman die verliefd is op zijn slavin. En iedereen spreekt er schande van, maar hij zegt van ja, maar voor mij is ze zoals Eva in het paradijs. Messiaanse toekomstverwachting dat de Messias zal terugkeren. En misschien kennen jullie de tekst wel in het Jiddisch. Hè, als de Messias terugkomt om te rijden. Ik vertaal het verkeerd, mijn Jiddisch naar Nederlands is. Als hij komt rijden, dan zullen er goede tijden aanbreken. En als hij komt varen, dan zullen we goede jaren hebben. En als hij komt lopen, dan zullen alle Joden weer teruggaan naar Eretz Israël, het land Israël. Maar op het moment zit hij nog buiten, boven. En hij heeft in zijn rechterhand een glas wijn. En hij spreekt een zegen uit over de hele wereld. Schnierele peren. Hoi,
Iedere perle haar hildene vond, Maschiach in David zit steunen aan. Er houdt haar becher in de rechterhand, macht haar broche uit den ganzen land. Amen, amen, was is Weet je wat, we doen het gewoon.
Nee, hoe kan maar. Nou, is goed. We gaan hem gewoon doen. Zingen jullie het lekker. Gebouwd. We hebben nog niet voldoende water naar de woestijn gebracht. Ik zie dat vooral ook overdrachtelijk. Ik heb nog geen kunstwerken gemaakt, want ja, mijn handen die konden dat helemaal niet. En ik heb nog niet gezongen, nog niet genoeg gezongen. Althans, nee, nog niet, want ik ga straks nog wel iets zingen. Ja, gelukkig. En ik wil gewoon de wind weer in mijn gezicht voelen waaien. En ik wil de zon in mijn gezicht schijnen. En we hebben nog niet genoeg lief gehad. Ja. Ik wil nog gewoon veel meer lief hebben. En voor degene onder jullie die Hebreeuws spreken, otlo ahavti dai. Ik heb nog niet genoeg lief gehad. Hey. Shalom, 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 sh
wereld zit in haar slot. Wat weet dat zo slecht is, ik kan pas naar haar zoek. Thank you.
wens jullie allemaal een hele fijne avond verder. En een geweldige week waarin jullie heel veel te vieren hebben. En blijdschap met elkaar. Dank jullie wel voor alle aandacht. En hopelijk tot ziens.